Hey mensen, welkom bij een nieuwe video vandaag. Video op dit kanaal. Zo, vandaag speel ik na een hele lange tijd weer 5M in Prime Realistic Roleplay. Zoals jullie zien, rechtsonder ben ik Bos van Los Baranderos. Ik weet zelf niet eens hoe ik mijn eigen gangnaam uitspreek. Maar we gaan eens mijn autootje erbij pakken. En we gaan even samen met jullie mijn hele huis doorzoeken. En ja, deze auto maakt een kabaal. Voor mij tenminste. Ik weet niet hoe jullie het horen. Zielige auto. Deur dicht. Uitstappen. De motor blijft altijd aanstaan. Zo, voertuig op slot. Huisje binnen. Dit is mijn... Dit is een woonkamer. Zal ik dan maar eens zoeken wat mijn kantoor wordt? Want als baas moet je wel een kantoor hebben natuurlijk, hè. Word je wel een beetje mee gedwongen. Oké, daar liggen tijdschriftjes, hoef je niet te zien. Dit is sowieso de vergaderruimte. Hier beneden is een... Zouden we kunnen sporten echt hier? Oké, we kunnen niet echt sporten. Jammer. Het zou wel geweldig zijn. De achtertuin is dat... Laten we dan maar eens boven gaan kijken. Wat kunnen we boven? Vandaag is het doel ook om een beetje geld te verdienen natuurlijk. En mensen, ik wil jullie iets laten horen. Met deze masker. Voor jullie laat ik het gewoon hoe jullie mij nu horen. Horen jullie me ook wanneer ik in game de voice changer aan heb staan. En de voice changer doe ik alleen op met mijn masker. En zoals jullie zien heb ik ook een bodycam. Een beetje om het realistisch te doen. Maar ik zal jullie eens laten horen wat er gebeurt met mijn voice changer. Jullie hoorden dat geluid volgens mij al hier. Dat is dat mijn voice changer aangaat. En dan ga ik jullie nu laten horen hoe mijn voice changer klinkt. Dit is het geluid van mijn voice changer. Het is moeilijk te staan, maar moeilijk mijn stem te bekennen. Ik hoop dat hij helemaal werkt, maar dan kom ik vanzelf wel achter dat ik deze video edit. Maar nu gaan we weer naar mijn normale audio, want sommige mensen vinden het moeilijk om te horen. Zo, ben ik weer bij de normale audio. Iemand vraagt, werkt server? Ja. Nou, bovendieping. Ik wist niet dat we een balkon hadden. Dat is nieuw voor mij. Deurtje dicht, wat is in deze kamer? Een slaapkamer, oké. Okay. In deze kamer is nog een slaapkamer. En dit is nog een balkon, maar dan in de voortuin. Zo. Maar jongens, hier zit ook nog een kamer. Niet te vergeten. Dit is mijn kantoor. Hier zo te zien kan ik ook wat doen. Baasmenu open. Werknemer beheren. Werknemerlijst. Oké. Werf. Werven. Ik kan hier dus ontslaan, promoveren. Maar ja, ik hoef mezelf niet te ontslaan of mezelf te promoveren. Top is dat. Nou, wel chill dat ik zo niet voor me moet worden gedaan. Hier heb ik nog niet gekeken. Nog een badkamer. En hier... Dit is de mast. Dit is mijn slaapkamer. Sowieso. Dit is mijn slaapkamer. Er zit een bank bij en zo. En dan gaan we weer naar beneden. Want als eigenaar van een gang heb je ook toegang tot een heel leuk iets. Dat is hier. Kluis op, wapen opslag. Sla, wapen op, pak object, sla object op. Koop items, wapenwinkel. Kijk, kan ik echt dingen kopen joh. Op dit moment alleen maar slag dingen en mes en dingen. Maar dat betekent ook... Oh, sorry, jullie zien het niet goed wat ik allemaal kan kopen. Wat er hier staat, kan ik allemaal kopen. Dat is een daggerbal. Bed bedoel ik, bottle, crowbar, golfclub, hammer. Ja, headset, ik weet niet wat het is. Maar ik ga eerst nog even een UWV job doen. Dat ik geld kan verdienen, want nu als ik 55k koop en ik koop een mes. Dan heb ik uiteindelijk nog maar 20k en dat is niet veel. Al kan ik mensen rippen. Volgens mij zou ik een F6 menu hebben. Dat heb ik nog niet getest.
burger. Volgens mij kan ik fouilleren en zo. En dan moet ik echt naast een burger staan. Maar we gaan nu onderweg naar de UWV. Om een extra UWV-job te doen. Dus ben ik bij jullie terug wanneer ik bij de UWV ben. Meanwhile. En ik ben aangekomen bij de UWV. Dus we gaan... Oh, staat dit wel nogal goed? Dit staat al goed. Top. Hier had hij opeens mijn normale microfoon even aanstaan. Want dat is een normale servertoon. Moet ik anders mijn voice changer ding. Maar opstarten. Maar het vuilnisman, zwembad verschonen, berging. Coach, ik ga zwembad verschonen. Berging. Zwembad verschoner. Kijk, je kan namelijk twee banen doen. Even kijken, waar zit zwembad verschoner? Waarschijnlijk zit dat hier weer ergens. En het zit niet hier. Oké, dan moet ik het zoeken. Leuk. Mijn pijltjes gebruiken. Dan. Gevangen mensen in de koekje, huisinbraak. Je kan op zich een huisinbraak gaan doen, want er is op dit moment toch geen politie in de stad. Dus ik ga een winkel zoeken die op de route is. Dan ga ik lekker naar deze winkel hier. Want zoals jullie zien, ben ik de enige in de stad op dit moment. Dat is chill voor mijn video's. Maar ook niet chill. Van het gevoel van misschien is er iets mis met de stad. Waar daar ook elk moment kan worden gekikt. Dus dat hoop ik ook weer niet. Oh, ik krijg iets te hard gas. Deze auto is niet goed met gas geven in bochten. En dan neem je een iets te grote draaicirkel. Maar we gaan nu met... Oh, flitsers. Ja, ik kon niet geflitst worden. Dat is de enige die ik irritant vind hier. Flitspalen. Oh, je ziet. Oh, is alleen van die kant. Top. Dan ga ik nu rechtstreeks naar de winkel toe. Om een. Oh, door middel van de. Nee, ik ga niet doneren. Ik heb al 10 euro moeten betalen, eerlijk gezegd. Van de. Ja, een boete. Ik reed 13 km per uur te hard en een boete van 23 euro. Top. Hier is weer een flitspaal. Haat jullie flitspalen. Dan kan ik weer hard rijden, denk ik. En dan hoop ik dat we lockpicken gewoon kunnen kopen bij de winkel. En als dat niet zo is, ben ik niet blij. Zo, al is niemand in de stad, zet ik toch even mijn auto op slot. Water, GPS, Big Mac, taco, bla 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 bla. Ik kan hier geen lockpick kopen. Waar kan ik lockpicks kopen? Daar ben ik wel erg op. Dit is een pizza, jute zak. Was, handschoen, donut, koffie, taco, Big Mac, GPS, vis, as, vis, hengel, bla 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 bla. Maar dat betekent ook dat we ergens kunnen vissen. The question is where? Where can we fish? Waarschijnlijk gewoon overal. Hé, hey, dit ziet eruit als een jetpack, maar waarschijnlijk is het gewoon... Oh, ze hebben ook het schip. Ik wil het zien. Ik, een nachtclub... Alleen ze hebben ook ergens loodsen, maar daar moet ik gewoon zelf achter komen waar het is. Want het is hartstikke geheim loodsen. Dus ik ben bij jullie terug wanneer ik weet wat ik hier ga doen nu. Dus tot zo. Later. Oké, mensen, daar ben ik weer. En wat naast gaan kijken. Misschien heb je niet eens een lockpick nodig. Ik denk het eerlijk gezegd wel. Maar waarom zouden ze geen lockpick verkopen in die winkel? Zo nou joh. In het best gek. Dus daarom ga ik nu gewoon kijken. Hoe het zit met de lockpicks en zo. Geen lockpick, nee, dacht ik al. Nou, dan gaan we een winkel zoeken die een lockpick heeft. En als er geen winkel een lockpick heeft, ben ik zo weer bij jullie terug. One eternity later. Mensen, als ik eerlijk tegen jullie ben, ik heb geen idee, maar dan ook echt geen idee waar ik een lockpick moet kopen. Daar moet ik nog even achter komen, want het is best gek dat ik eigenlijk. Geen lockpick kan kopen bij de winkels gewoon. Maar ik wil even bij de luxury car dealer kijken nu ik er toch ben. Had ik een navigatie gezet. Ik dacht, laten we even zoeken naar mijn droomauto. Zetten we onze auto netjes hier op de parkeerplek. Netjes tussen de lijnen, auto op slot. Ga dan op slot auto. Top. Oh, hier moet je een afspraak voor maken. Fijn, top.
zijn met veilingen en zo. Maar laten we dan maar eens onze job staat er niet tussen. Dus we gaan dan maar eens hier naartoe. Nee, hier naartoe. Om te kijken welke job er wel goed tussen staat. Of ik ben gewoon blind en ik kan het zwembad verschonen ding niet vinden. Dus we gaan weer volledig gas geven. Kijken, zou die een sprongetje maken? Kleintje. Interieur, is die mooi. Het interieur is gewoon het standaard interieur. Staat het nou in Duits? Oh nee, staat het in Engels. Zet de motor uit. Stap ik uit. Zet hem op slot. En ik moet mijn auto kleur ook even anders maken. Want ik vind deze kleur eigenlijk op zich niet zo heel mooi. Dus uit en bureau. Dan worden we wel vuilnisman. Want ik weet zeker dat die choppie staat. Die staat hier zo. Dan gaan we meteen naar de vuilnisman toe. Dus tot zo. 2000 years later. Ik ben aangekomen en ik ben vergeten de motor uit te zetten. Ik weet niet of dat echt iets doet. Maar de auto staat op slot en er staat heel veel linksboven mijn scherm. Voertuigslot, voertuigslot, voertuigslot. Maar gaan we start met werken en dan zien we hier als het goed is beneden een tabletje. Hier, Dressmaster. Oké, en dan ben ik bij jullie terug wanneer ik rond gewoon een beetje geld heb gemaakt. Dus tot zo. 12 seconds later. Mensen, ik heb gezien, je krijgt het geld contant. Dus mijn doel is om er vandaag de 10.000 euro contant te halen. En wanneer ik dat bedrag ongeveer heb, ben ik zo meteen bij jullie terug. Later. Mensen, dit is denk ik mijn laatste ritje. Maar ik heb een ongelukje gemaakt. Dus jullie kunnen zien, ik heb een rood lampje. Ik deed net, ik zat net TikTok te kijken, omdat het toch iets te lang is. De hele tijd heen en weer rijden. Normaal kijk ik een YouTube filmpje, maar dan zie ik rechts maar steeds een balk heen en weer gaan van het geluid die hard en zacht gaat. Maar het regent lekker. Ik hoop dat mijn rood lamp, dat mijn vrachtwagen het lekker lang nog volhoudt. Ik moet hier goed kunnen keren. En dat kan zo te zien ook goed. Er is geen ene winkel bij mij in de buurt. En dan moet ik helemaal naar boven rennen als ik echt naar een goede winkel wil. Ik hoop voor jou dat je dat straks nog start. Het zijn 6 zakken. Kan ik jullie wel even laten zien hoe ik dat doe. 6 zakken is niet veel. Maar je verdient je geld er wel mee. Ik ga het lekker zo doen. Net werd ik bijna vermoord door mijn eigen vrachtwagen. Omdat ik zeg maar instond en door ik onderuit geslagen door die deksel. Hier, kijk maar, die klapt echt dicht. Maar we hebben er 10.000. Dus we brengen deze vrachtwagen zo snel mogelijk weg. Moet volgens mij ook nu. Nee, dat moet niet. Maar ik breng de vrachtwagen wel weg. Want mijn dienst zit erop. Ik heb de 10k gehaald in 10 minuutjes. 5k voor 10 minuutjes. Dat is dus in 1 uur heb je. Nu moet ik berekenen. 6 keer 5.000 is. Dan heb je in 1 uur 30.000. Nog best netjes. Maar mensen, we zoeken nog heel veel mensen voor onze gang. Dus het link van de Discord, van mijn main Discord, staat in de beschrijving. En ook het linkje van de gang staat in de beschrijving. Bij mijn main Discord staat gewoon Discord. En bij mijn gang Discord staat gang Discord. Maar als jullie die willen joinen, doe dat meteen. Wat je nodig hebt is 5M. Goede ervaring in roleplay. Wat je nodig hebt is een voice changer. Van voice mod. En dan Ogre of Ogre gebruiken. Die ik jullie net liet horen. Die voor mij nog steeds aanstaat. En die jullie hopelijk nu niet de hele tijd de hele video horen. Want dan is het heel kut voor mij en voor jullie. Ik lever de vrachtwagen in. Daar moet het.
Hopelijk hoef ik niks te betalen omdat hij kapot is. Ik hoef niks te betalen omdat hij kapot is. Top. Dan ga ik hier naartoe. Dan zeg ik stop met werken. Dan jump ik naar beneden. Ik mag rennen. Top. Ik mag rennen van jou. Dan vergeet ik weer de motor te starten. En vergeet ik ook de deur dicht te doen. Dus moet je hier doen. Top. En dan rij ik naar de bank om mijn geld te storten. Dus tot zo. En ik ben bij de bank aangekomen. Auto dicht. En storten. En dan zeg ik 9,5k stort dat ik nog 500. Ik wil ik nog 500 euro over had. Maar dat ik nog 300 euro over heb. En dan heb ik nu de 66k. En ik wil jullie bij deze bedanken voor het kijken naar deze video. En ik hoop dat ik jullie bij de volgende video weer zie. Is het 450ste video. Dus ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze video. En ik hoop dat ik bij jullie bij de volgende video terugzie. Wat ik altijd zeg aan het eind van de video. Dus doe het belletje aan. Like en abonneer. En tot de volgende keer. Later.